Oké, nou welkom allemaal bij deze sessie over studeren op je eigen snelheid, study at your own speed. En hoe eenvoudig het bij ons is, bij iTelligence is, om je studieduur aan te passen. We zijn met twee collega's hier. Ali, wil jij jezelf eerst even voorstellen? Ja, hallo allemaal, ik ben Ali Gulteken, ik kom uit België. Ik ben reeds 13 jaar werkzaam bij iTelligence, ik ben een solution expert, met name in het SLCM, dus in de onderwijswereld. Oké, dankjewel. Nou, mijn naam is Pim Lucas Brown. Ik ben 5 jaar bij iTelligence werkzaam. Ik werk ook in het onderwijsteam, net als Ali. We houden ons voornamelijk bezig dus met hoger onderwijs. En wij gaan vandaag een korte presentatie houden over het studeren op je eigen snelheid. En we hebben eigenlijk een student bedacht. Haar naam is Charlotte. 33 jaar oud, verloofd, part-time werkzaam. Hij heeft een heel druk sociaal leven. En haar droom is eigenlijk om HR-manager te worden bij een groot bedrijf. Nou, zoals jullie weten is het de standaard student. Dat is Charlotte dus al niet eigenlijk. Hè, als ze zou gaan studeren. Omdat ze al 33 jaar oud is. Ze is ook al een professional. Dus ja, 3 jaar studeren, dat zit er voor haar niet in. 3 jaar fulltime studeren. Dus zij heeft gewoon beperkte tijd naast haar werk en naast haar sociale leven om een studie op te pakken, een volledige bachelor. Daar hebben we dus een oplossing voor bedacht. Is de Loungepad, hè? Dus hier zijn alle self-services voor Charlotte. Ze kan hier haar vakken boeken, ze kan hier haar resultaten bekijken, haar studievoortgang en een aantal aanvragen doen bijvoorbeeld. Maar we kunnen ook wijzig studieduur doen, dus daar kunnen we dan op klikken. Ja, wat je hier ziet is een standaard overzicht. Hè? Dus een standaard bachelor duurt 3 jaar. En dan gaan we uit van 60 credits per jaar. 40 uur gemiddelde studielast per week. Waar we dan uitgaan van 33 uur contacturen en 7 zelfstudieuren. Nou, dat is natuurlijk voor iemand als Charlotte, die daarnaast gewoon nog werkt, is dit gewoon niet te doen. Hè? Dan heb je een tweede fulltime functie daarnaast. Dus dan kunnen we op wijzig studieduur klikken. En dan zien we eigenlijk een heel eenvoudig overzichtje van, hey, wat kan ik hier aanpassen? Ali, misschien kun jij iets meer vertellen over de sliders die je daar ziet en over het aanpassen wat je hier kan doen. Ja, dus we zien hier, zoals gezegd door Pim, twee sliders, waarbij enerzijds Charlotte kan aanpassen, de jaren kan aanpassen en zeggen van oké, ja, ik kan het eigenlijk niet in 3 jaar, maar ik zou het toch graag in 5 jaar willen doen. Dan kunnen we zien dat de onderste slidebar wordt aangepast naar 25 uren per week. Hier kunnen we dat zien, dus dat die dan evenredig wordt verdeeld over 5 jaar. En het aantal credits, waarbij de student altijd een totaal 180 moet behaald hebben, wordt ook evenredig verdeeld over de 5 jaren heen. En die kan dan ook natuurlijk wel onder de onderste kant, ja, de onderste slider kan die ook aanpassen, waarbij we kunnen zien dat jaren ook kunnen aangepast worden. Dus dat die dan allee, met elkaar verbonden zijn, dus vice versa, dat ze met elkaar verbonden zijn. Ik zie nu ook nog iets gebeuren ineens. Jij versleept hem naar 54 uur per week en dan krijg je in één keer een gele balk in beeld. Ja, dus dat komt eraan dat we een soort threshold hebben, een range hebben waarbij de student vrij kan bepalen van ja, ik zou het graag een 4 jaar willen doen of een 5 jaar willen doen. Maar als hij daar buiten valt, waarbij het studieduur dan of minder wordt en omdat de jaren hoger worden of andersom, ja, dan moet dat goedgekeurd worden door een studieadviseur en gezegd ja, oké, ja, dat mag wel of dat mag niet. Dus dat wordt Ja. een workflow achtergestart. Die dan eigenlijk een traject moet volgen. Oké. En ik zie ook zeg maar een potloodje bij het aantal credits staan. Kan ik daarop klikken en kan ik dan per jaar aanpassen hoeveel credits ik wil halen? Bijvoorbeeld, ik heb nu jaar 1 36, kan ik dan in jaar 2 iets anders doen? Of hoe? Ja, dus zoals gezegd, de credits over de jaren, dus in dit geval 5 jaar, die wordt altijd dan evenredig verdeeld. Maar Charlotte kan zeggen van ja, oké, eerste jaar heb ik dan heel weinig tijd, maar volgend jaar verwacht ik meer tijd te hebben. En dan wil ik het eventueel aanpassen dat de credits daar in plaats van 36 of 37 credits gaat vertrekken naar 60 credits. En dan kunnen we zien hier dat die credits die hier worden bijgeteld, worden afgetrokken van het laatste jaar Ja. van zijn credits. Oké.
Nee, dat is wel duidelijk. En even kijken, want hier zie ik dan ook verder geen. Dus Charlotte kan het hier gewoon indienen. Die kan hier gewoon zeggen: submit program changes. Ja, dat is wel duidelijk. Kan Charlotte nou ook gewoon haar studie voortgang? Kan ze dat een beetje duidelijk, is dat een beetje duidelijk inzichtelijk voor haar? Ja, dus naast het wijzigen van de studieduur kan die dan ook het diploma vereisen. Dit is onze standaard en echte data, dus live data uit het systeem. Waarbij die hier dus de omschrijving van zijn diploma die hij kan behalen en hier de programma eisen van het standaard profiel die dan van jaar 1 kan bekeken worden, die dan een voorbeeld heeft met vervuld, dat hij daar in het detail kan bekijken wat, hoeveel credits moet behaald zijn. En in dit geval, omdat hij vervuld is, die moest 60 credits behaald hebben en daar heeft hij dan 60 behaald. Als we nog dieper in detail gaan, kunnen we ook zien welke vakken daar in rekening worden gebracht, wat de status is, dus dat die succesvol behaald is, en het resultaat en het aantal studiepunten van het vak zelf. Oké, duidelijk. Nee, dat ziet er goed uit. En om even, even te concluderen dan, zeg maar, is het heel makkelijk voor Charlotte om te gebruiken. Hè? Ze heeft helemaal niet zoveel kliks nodig om haar studieduur aan te passen. Ze kan haar studieduur aanpassen op basis van aantal jaren, op basis van uren per week en op basis van aantal credits. En dat kan ze zelfs per jaar kan dat verschillen. Dus eigenlijk is het best wel makkelijk in gebruik. Dus goed, dat was eigenlijk onze presentatie. Mochten jullie daar vragen over hebben over onze oplossing, dan kunnen jullie altijd natuurlijk de vragenronde gebruiken zo direct. En anders kunnen jullie ons altijd contacteren via onderstaande e-mailadressen. Bedankt voor de aandacht. Bedankt allemaal, bedankt voor de aandacht.